Bij een vrouw van 87 werd er op haar voordeur gebonkt. Politie, openmaken. Goedgelovig deed ze de deur open. Een aantal criminelen drongen haar huis binnen. Ze werd mishandeld en beroofd. Achteraf zei de politie dat ze de deur nooit open had mogen maken. Maar ze had geen keuze. Deze maatschappij stelt gehoorzaamheid verplicht. Van kleins af aan word je al gedwongen om te gehoorzamen. Absolute gehoorzaamheid. Blindelings doen wat een ander zegt. Je wordt niet geacht om kritiek te hebben. Je mag hun bevoegdheid, gezag en deskundigheid ook nooit ter discussie stellen. Alleen maar luisteren en gehoorzamen. Dat begint al als kind. Je ouders hebben het gezag over je en weten wat goed voor je is. Alles is zogenaamd voor je eigen bestwil, al bewijst de praktijk dat ze het vaak bij het verkeerde eind hebben. Daarna ben je overgeleverd aan leraren en schooldirecteuren. Gaat alles goed, dan kan je met de stroom meeroeien en dan vinden mensen het wel best. Maar als je een probleem hebt, dan laten ze je keihard vallen. Ben je volwassen, dan eist de politie weer absolute gehoorzaamheid van je. Niet nadenken, gewoon doen wat er gezegd wordt. Maar hoe kan je nou nog politieagenten van criminelen onderscheiden als je niet kritisch mag zijn en geen enkel bewijs hebt dat ze ook echt politieagenten zijn en bevoegd zijn om te doen wat ze nu aan het doen zijn? Mijn opa Zaliger zei altijd, als de politie bij mij aan de deur komt, dan grijp ik alvast naar mijn wapen. Als je dan vroeg waarom, dan legde hij uit. Ik weet 100% zeker dat ik niemand heb vermoord. Ik weet 100% zeker dat ik niemand heb verkracht. Ik weet 100% zeker dat ik geen spullen heb gestolen. Dus als er iemand voor mijn deur staat die zegt dat hij van de politie is, dan moet het wel een crimineel zijn. Hij zou tegenwoordig gek worden als hij vernam dat de politie al op je deur komt bonken als je een verkeerde mening hebt op internet. Want hoe kan je dan nog onderscheiden of de politie rechtmatig komt of niet? Je hebt tegenwoordig geen keuze meer. Als er iemand op je deur bonkt, dan klinkt dat altijd hetzelfde. Iedereen kan roepen dat hij van de politie is. Als je het negeert, zoals de politie adviseert, dan loop je het risico dat het echt de politie is, voor iets kleins, en dan trappen ze je deur in en word je mishandeld. Als je het niet negeert en de deur open doet, dan loop je ook het risico om mishandeld te worden. Met andere woorden, wat je ook kiest en wat je ook doet, je bent altijd de klos. Vroeger kon je criminelen en andere mensen die niet deugen herkennen aan hun gedrag en het feit dat ze veel gegevens van je vragen. Tegenwoordig hebben politieagenten en andere opsporingsambtenaren veel meer bevoegdheden en doen ze precies hetzelfde als de mensen die jij zo verafschuwt. Politieagenten kunnen je willekeurig aanhouden op straat om je naar legitimatie te vragen. Ze kunnen bij een willekeurig huis aanbellen om de gegevens in te zien. Er zijn zelfs commerciële bedrijven die identiteitsbewijzen gebruiken omdat ze anders hun diensten niet aan je willen aanbieden. Mensen zijn daardoor gewend geraakt dat ze bepaalde gegevens moeten geven en omdat iedereen die gegevens heeft, kan ook iedereen zich voordoen als een politieagent. Ze weten immers alles over jou. Op straat zie je ook steeds meer mensen die bevoegdheden hebben gekregen die vroeger alleen politieagenten hadden. Je ziet op straat bijzondere opsporingsambtenaren, agenten in burger, burgerwacht en andere mensen die door de overheid zijn aangesteld. Weet jij wie er precies die bevoegdheden hebben? Nee, dat weet je niet. Je wordt geconfronteerd met een man die zegt dat hij namens de wet, het gezag, handelt en dat jij moet gehoorzamen. Gehoorzaam je niet, dan wordt de politie gebeld en word je door 6 man tegen de grond gewerkt, eventueel mishandeld. Om dat risico te vermijden zal je dus gewoon moeten doen wat een wildvreemde van jou op straat vraagt, zonder dat je weet wie of wat hij is. De overheid vindt dat dit hele verhaal niet opgaat, omdat je altijd een legitimatiebewijs aan een agent kan vragen en zijn gedrag later kan toetsen bij de rechter. Daar knelt de schoen nou juist. Een agent geeft nooit zijn echte identiteitsbewijs die hij bij de gemeente krijgt. Hij laat een soort van plastic pasje zien met een verzonnen naam erop, die zo uit een pasjesprinter kan komen. Criminelen kunnen dat heel eenvoudig namaken. En als je gedrag achteraf toetst bij de rechter, dan heeft de ellende zich al voltrokken. Je deur is al ingetrapt en je bent al mishandeld. Dat is mosterd na de maaltijd. Mensen hebben steeds vaker door dat er tegen dit systeem niet te vechten is. Er zijn steeds meer bevoegdheden gekomen. Er zijn steeds meer mensen die bepaalde dingen mogen. Er zijn mensen die legaal geweld tegen jou mogen gebruiken en jou mogen bedreigen. En mensen zijn moe geworden om te vechten tegen het systeem en zijn hun hele leven lang al geïndoctrineerd dat ze maar moeten gehoorzamen, want dan gaat alles goed. Ze hebben geen energie meer om te vechten en ze laten het maar over zich heen komen.
Als er nu iemand komt die zegt dat hij bepaalde bevoegdheden heeft, dan gaat natuurlijk niet iedereen met een wetboek in de handen kijken of die bevoegdheden er wel zijn. Ze gaan zich niet verdedigen uit noodweer. Ze gaan niet de uitspraak van de rechter afwachten. Nee, ze gehoorzamen maar gewoon om erger te voorkomen, vooral op het moment. En daardoor kan je niet van mensen verwachten dat ze tegenwoordig de politie maar buiten laten staan, met alle risico's van dien. Om dit probleem te kunnen oplossen, moet de overheid zijn burgers 4 keiharde garanties geven. 1. De politie komt nooit bij je aan de deur als je geen moord hebt gepleegd. 2. Persoonsgegevens mogen nooit en nimmer verzameld en gebruikt worden. Zeker niet als daar geen noodzakelijke, dringende reden voor is. 3. Zolang je de wet niet overtreedt, heeft niemand iets over je te zeggen. 4. Als iemand meent dat je moet gehoorzamen, moet je op dat moment toegang hebben tot een onafhankelijke rechter om dat te kunnen laten toetsen.